Renske Derks plaatste een jaar geleden een foto op haar Instagram. Nu heeft ze haar eerste tentoonstelling in het atrium van het stadhuis. Nou ja, na een jaar had ik dus opeens heel veel volgers. Ik zat echt op de 9000 volgers, denk ik, op een gegeven moment. En toen dacht ik van ja, ik moet hier iets mee. Ik wil dit vieren, maar niet online. Ik vind het leuk om er iets bijzonders mee te doen offline. En toen dacht ik, een expositie zou dat kunnen. Laat ik dat eens gaan proberen. Het succes van haar foto's kwam bij toeval. Ik was in Kopenhagen op vakantie met mijn vriend en er was daar een hele mooie muur, heel grafisch, veel kleur, daar hou ik van. En ik maakte daar een fotootje van, gewoon zo'n vakantiefoto meer, weet je wel. En ik dacht, ik ga die op Instagram zetten, want ik deed helemaal niks met Instagram. Ik dacht, daar moet ik weer even iets op zetten. En toen kreeg die opeens best wel veel likes, dus ik dacht, hè, wat is dit nou? En toen ben ik daar dus op doorgegaan en toen ging dat lopen. Renske maakt inmiddels onderscheidende foto's van Haagse gebouwen. Mijn stijl is gewoon dus inderdaad kleur, redelijk grafisch en ik kader altijd. Ik zet nooit het hele gebouw er eigenlijk op, omdat dat gewoon, ja, ik vind dat mooier, dus dat is gewoon een voorkeur. Ik zie het ook een soort van als mijn taak om Den Haag echt op de kaart te zetten, want hier is ook genoeg. Je hoeft niet per se naar Rotterdam voor toffe gebouwen. Ik bedoel, we hebben hier echt gave dingen. Op elke straathoek zie je opeens dan weer iets waarvan je denkt, huh, is dit Den Haag? Maar ja, dat is heel tof. Niet elk gebouw is fotogeniek. Probeer wel een beetje niet de usuals op de foto te zetten. Ik bedoel, atrium vond ik grappig omdat we nu ook exposeer in het atrium. Maar voor de rest probeer ik een beetje af te wijken van alleen maar hier Wijnhavenkwartier, dat je al die overheidsgebouwen hebt. En sommige oude overheidsgebouwen vind ik ook niet super mooi. Dus die probeer ik wel een beetje te vermijden. Ik heb de Haagse Toren heb ik wel en Nieuw Babylon. Maar verder probeer ik juist ook een beetje zo andere wijken in te gaan. Bijvoorbeeld Eskamp is eigenlijk echt mijn favoriet, waar al die woningen opnieuw geschilderd zijn. En dat mensen dan ook inderdaad moeten gaan zoeken als ze die foto's zien. Ik krijg heel vaak reacties van mensen dat ze dan zeggen, hé, waar is dit nou in Den Haag? Ik ken dit helemaal niet, ik woon er al 20 jaar. En dat is leuk. Haar vele volgers heeft ze mede te danken aan de hashtag Buildings are not boring. Die hashtag die wordt steeds groter. Als je het ook in gaat typen, komt hij nu meteen bovenaan. En er zijn ook andere mensen die inderdaad ook gebouwen fotograferen en nu die hashtag gebruiken. Dus ik vind het ook wel grappig, een soort beweging of zo. Uiteraard vroegen we naar wat tips voor een goede Instagram-foto. Ik zoom zeg maar al wel iets in, zodat ik echt gewoon alleen die raampjes zo straks heb in een vierkantje. Maar dat ga ik nog wel iets uitsnijden uiteindelijk hoor, in Photoshop. Ja, de kleur is wel gaaf, tenminste het is niet super fel, maar wel gewoon blauw, hou ik van, het is wat aparter. En er zit een soort van herhaling natuurlijk in met die raampjes. En dat vind ik zeg maar, dat levert iets tofs op als je er straks een vierkantje van maakt. Ik zie dat kader al helemaal voor me zeg maar.